als ik kijk naar het werk van een luchtverkeersleider, dan geef ik aan dat luchtverkeersleiders moeten zorgen dat er botsingen worden voorkomen tussen vliegtuigen, zowel aan de grond als in de lucht. En ook die efficiëntie die nodig is in het vliegverkeer. Om het in één woord te zeggen, om ook te helpen de vliegveiligheid te garanderen. Hoe zit het met de vliegveiligheid in Suriname nu op dit moment? Op dit moment, door de staking van de luchtverkeersleider, is dat denk ik verergerd geworden. De vliegveiligheid was al in gevaar door het tekort, dat hebben we ook aangegeven, door het tekort aan luchtverkeersleider is de vliegveiligheid ook in gedrang gekomen. En daarom hebben wij aan de bel getrokken bij de regering, zodat ze snel moeten ingrijpen in deze kwestie. En het is gebleken de afgelopen tijd dat er geen doorgroei is, er is geen instroming of die doorgroei vindt niet plaats. Toch? Luchtverkeersleiders moeten van tijd tot tijd getraind worden. Dat geeft ook de ICAO aan. De ICAO is de internationale organisatie, de moederorganisatie, dat is de internationale burgerluchtvaartorganisatie, waarbij Suriname ook een lidland van is. En de ICAO zorgt ervoor dat door middel van regelgeving de veiligheid gegarandeerd blijft. En Suriname heeft zich eraan gecommitteerd. Dat wil zeggen, we moeten ook dat respecteren en ook naleven wat dat betreft. Gezien dat ook beschreven is door de ICAO dat je van tijd tot tijd, dan praat ik over om de 6 maanden een refreshing course moet volgen, zien we dat het land, de regering in gebreken is gebleven. Omdat het is gebleken dat, ik zit al bijna 10 jaar daar zo, ik heb nog steeds geen, in die 10 jaar geen refreshing cursus gevallen. Ja? Dan zie je nog die radar die is gekomen, die verkocht is geworden. Ja? En het is kapitaalvernietiging. Waarom ik dat aangeef? Je kan geen radar kopen en daar plaatsen. En de mensen die de luchtverkeersleiding die daar zitten, kunnen er mee omgaan. Ja? Dus er is geen opleiding gereserveerd voor de luchtverkeersleider. Dan zie je ook dat ook die carrière stagneert.